Bart, Raccoon, dank voor een geweldig seizoen. Jullie waren in huis bent. Ja. Dat betekende dat jullie er in de eerste aflevering waren. En vervolgens elke laatste vrijdag van de maand bij de media-uitzending. Het wonder dat jullie verrichten was dat er tot nu toe altijd liedjes werden gespeeld. Covers werden gespeeld van bekende liedjes dus. Die een beetje sloeg op de conversatie aan tafel. Jullie dachten, dat doen wij anders. Wij willen graag horen wie de gasten zijn, de onderwerpen. En dan schrijven wij soms op de vrijdag zelf de liedjes wel. Dank daarvoor. Dat was echt mooi. Nou, ook dank daarvoor. Want het zet een luie muzikantenhoofd open. En dan komt er ineens veel meer uit een luie muzikant als dat die luie muzikant eigenlijk dacht dat er uit hem zou kunnen komen. Ja, en het was in het Nederlands. En nog in het Nederlands ook. Ja. Dus we hebben onze eigen kleppen ook even open gekregen. Dus dat is ook dankzij jullie. Ja, fijn. We hebben elkaar een plezier gedaan. Zeker weten. Dank voor de inzet. Jullie sluiten af met De Held en de Lul. Zo heet jullie nieuwe single. Ja, ik wilde dat jou gewoon horen zeggen. Dat is een liedje voor mijn lieve vader. Die net een van zijn laatste maten heeft weggebracht. En hoe ouder je wordt, hoe minder erover blijven. En, ik heb toch dat Keys of Life een beetje tussen mijn oren zitten. Dus ja. Dus, ja, deze moest. Okay. Deze wilde ik heel graag in ieder geval. Ja, De Held en de Lul. Oké, dankjewel. De held van de stad loopt soms op zijn sokken. En de lul van de stad maakt niet altijd die brokken. Het is lastig voldoen aan een titel als held van de stad. Hij heeft nul energie om zijn vinger te wijzen. Hij is niet meer de jongste en zijn haren steeds grijzer. De held van de stad, die heeft het eventjes gehad. Bij een barmeid die lekker haar komt en haar plaatjes draait. De held is er eventjes tussenuit genaaid. Eventjes zitten op die kruk van de lul van de stad. En de lul van de stad ziet de held op zijn plekkie. Zijn bier en zijn peuken, ja, dat is zijn stekkie. Maar hij ziet ook de held zijn verdrietige bekkie en zwijgt. De held zegt hardop, wat moet ik nou man? Want iedereen die vindt er toch wel het zijne van. En wie ben ik dan om te zeggen dat dat wel en dat niet kan? En zo zaten ze daar, even niemand verwijtend. De held en de lul, oh zo broederlijk zwijgend. Een grijns op hun snol, want die barmeid, ze draaide maar door. Zorgen, daar heb je morgen weer voor. En zo werden ze vrienden, ongeveer 40 jaar. Samen biljarten en samen zo weinig haar. Om een scheet werd gelachen en de waarheid verteld aan elkaar. De dag van morgen kwam veel te snel dichterbij. Bril op de neus en daar zaten ze zij aan zij. Ouderdom kroop en een ziekte, puf steun en jank zeik. En luister oh maar, ze wilden beide gelijk. En zelfs op het sterfbed nog even een flinke bout. De lach en de traan was een eeuwige zelfbehoud. Hey lul, zei de held, we hadden het mooi voor elkaar. Begraaf me morgen maar daar. En daar stond de lul. Het graf was verlaten. En veel vrienden gehad. En niks nagelaten. En de regen sloeg zacht op het modderige pad. En hij neuriede zachtjes het lied van de barmeid. Hij herinnerde zich de belangrijke strijd om die kus van die meid. Nou, die had hij gehad. En nou won hij alweer van de held. Wie had dat ooit gedacht? Maar het deed hem nog veel meer pijn dan hij ooit had verwacht. Hij zei, ik mis je, mijn vriend. Vaarwel en rust zacht.
geweest zou.